en welkom bij weer een nieuwe vlog van de avonturenfamilie. Wij zijn wakker geworden met opnieuw het zonnetje. Ja, de zon gaat niet eens meer onder. Die blijft halverwege hangen en dan komt hij weer lekker omhoog. Prachtig weer. Net wel eventjes een paar druppeltjes regen gehad en wat donders. Maar we zijn even bezig met het maken van de lunch. Tenminste, Jeroen is aan het koken. Ik mag straks weer aan de bak van 2 tot 11 vandaag. En morgen lekker een dagje vrij. En dan wordt het weer eigenlijk iets minder. Veel meer regen verwacht. Maar ja, dat is ook wel weer goed voor de tuin. En het gras wat we weer laten groeien. De bijen hebben allebei een vriendinnetje te spelen. Dus dat is super leuk. Super gezellig. Ze zijn net al buiten geweest. Ze hebben bloemetjes geplukt, hè? Of niet? En Bente maakt ze even mooi paas. En ja, verder gaan we zien wat de dag ons brengt en wat de week ons brengt. Opa en oma zijn nog even op pad. Die verwacht ik eigenlijk begin volgende week pas weer terug. En verder gaan we zien wat ons gaat lukken deze week. Goedemorgen deze morgen. Het is vandaag zondag. En ik ben vrij. Gisteravond, ja, niet zo heel veel te zien. Ik was er niet. Jeroen was met de kinderen. We hadden visite over de vloer. En dan zijn we eigenlijk altijd best wel voorzichtig met wat we filmen. Omdat wij de keuze maken om in beeld te komen. Wij dat met de kinderen overleggen. Maar niet iedereen zit daarop te wachten, wat ik begrijp. Dus hebben we het gisteren niet zo heel veel gefilmd. Kijk. Je hoort op de achtergrond de grasmaaier. Bo is aan het grasmaaien helpen. Even kijken of wij nog het een en ander wat blad kunnen verpilveren. En een beetje het gras kort kunnen houden. Want dat is ook goed voor de muggen. Want jongens, het mugseizoen is aangebroken. We merken het nu, we kunnen geen raam meer openhouden, geen deur meer openhouden. Of er zitten best wel wat muggen binnen. Dus daar moeten we heel voorzichtig mee zijn. Ik ga nog even verder gras, maar ik ga het even van Bo overnemen, want ze wilde niet meer. Ze is ook al een tijdje bezig, Bent heeft wat gedaan. En ja. Ondertussen op de boerderij. Deze wilde graag trekker rijden. Ik heb even uitgelegd hoe het werkt. En daar gaat ze. Hoe gaat het? Kijk eens hoe mooi het wordt, jongens. Er is heel veel blad en heel veel takjes geruimd. Heel veel kleine boompjes heb ik daar weggehaald. Zodat ik daar morgen met de grasmaaier langs kan. Zodat we het allemaal kort kunnen houden. En met de trekker gaat het aardig snel. Dus dan zijn we er zo door. Let niet op hoe ik eruit zie. Dit is wat het is. Helemaal bezweet. Ik ben echt zeiknat van het zweet. Helemaal bedolven onder de muggenbulten inmiddels. Knutten, muggen, alles zit er weer inmiddels. Geeft niks, we gaan gewoon door. Want het ruimt dus heel erg mooi op, heb je kunnen zien. Maar wat ik nog even wilde vertellen is, we waren net even aan het lunchen binnen. Rond een uur of 12, nee rond een uur of 1 was het zelfs. En toen reed er een Nederlands camper door de straat. Jeroen zegt, dat is vast niet toevallig. Zo grappig. En dat was ook niet toevallig. Dat waren mensen die ons volgen op YouTube. Die al onze filmpjes hebben gezien. En die dan toch wel benieuwd waren nu ze toch in de buurt waren waar wij dan woonden. Dus we hebben even gezellig een kopje koffie gedronken met elkaar. En we hebben lekkere Nederlandse koeken zoals stroopwafels of speculaas gekregen. En ja, super gezellig. Dus mocht je in de buurt zijn met de camper. Ook al is onze camperplek nog niet klaar. Stuur ons even een berichtje of rij langs als we er zijn. Vinden we het altijd gezellig om even een kopje koffie te doen. En vinden we het altijd leuk om te laten zien waar wij wonen. Dus misschien tot later.
We zijn inmiddels klaar met harken. Ik zei, kun je het niet gewoon opscheppen? Nou ja, wel. Je gaat wel goed. Zo, de meeste rommel hebben we buiten opgeruimd. Dus de trekker staat weer binnen. De tuingereedschap is weer opgeborgen. En het meeste blad en de takken zijn weg. We hadden echt geen zin meer. Het is inmiddels ook 5 uur, dus mag ook wel. Toen zag ik deze boompjes staan. Tenminste, toen zag ik dennenboompjes staan waar deze topjes nu in zitten. Omdat het voorjaar is. Die hebben we geplukt. En daar ga ik zelf hoestsiroop van maken. Hoe leuk is dat? Heb ik me laten inspireren door Upgrid Experience. Ik weet niet of jullie die ook volgen. Via Instagram zag ik dat zij dat ook deden. Toen dacht ik, ja, waarom zou je dat ook niet zelf maken? Het heeft wel maanden nodig om, om zover te zijn dat je het kan gebruiken als zijnde hoestsiroop. Maar, hey, we gaan de zomer in. Ik verwacht dat mochten we het weer moeten gebruiken, dat het dan winter is en dan zal het klaar zijn. Dus ik neem jullie mee in het proces, hoe het gaat. Ik heb een potje daarvoor nodig. Ik heb suiker, ofwel gewone suiker of een rietsuiker. En die dennetopjes nodig. En that's all. Goedemorgen deze morgen. Het is vandaag weer maandag. En het is nog net ochtend. Het is 11:30. De meisjes zijn naar school. Jeroen is aan het werk. En ik ben deze week vrij van het werk. De hele week. En dat is ook wel lekker, want die meisjes die hebben donderdag, of er is donderdag, een nationale feestdag. En school heeft daar vrijdag achteraan geplakt, als zijnde vrijdag. Dus die hebben lekker lang weekend. En dan hoorde ik net van Jeroen, dat Jeroen hoogstwaarschijnlijk ook donderdag en vrijdag vrij is. Dus ook lekker lang weekend heeft. Ik heb net even boodschappen gedaan in Neuvekalix. En ik heb even wat voorzorgmaatregelen genomen tegen de mugginvasie die inmiddels is begonnen. Want vannacht was een kort nachtje. Er waren zoveel muggen in huis, beneden, boven, omdat we alles open hadden, ook boven. Ook was maar een klein keertje. Boven krijgen we het gewoon niet afgekoeld. Beneden hebben we een airco en die kan prima beneden verdieping helemaal koel maken. Dus dat is ook helemaal geen probleem. Maar boven tijdens het slapen willen we graag eigenlijk ook een soort van koele ruimte. Dat is niet gelukt tot nu toe. En hadden we dus heel veel muggen. Dus we hadden alle ramen dicht afgelopen nacht. Maar ja, alle muggen waren al binnen. Dus ik gok dat we ze nu wel bijna allemaal hebben gehad. Maar ik heb wel even voorzorgmaatregelen genomen bij de apotheek. Ik heb onder andere deze spray gehaald. Op advies. Dat schijnt een van de beste sprays te zijn die je hebt tegen de muggen. Ook voor dieren gebruiken ze dit. Maar die kan je dus ook gebruiken bij mensen. Het liefst niet op kinderen. Als je het op kinderen gebruikt, op de kleding, dus dan niet op de huid. Dus ik heb dit gehaald, maar ik heb voor de kinderen speciaal ook nog, speciaal voor kinderen, iets tegen muggen gehaald. En dat heb ik dus nu in huis, dus ik kan het gaan gebruiken. Want Sterre zit bijvoorbeeld helemaal onder de muggenbulten. Dus dat is helemaal niet fijn. En die heeft er ook echt last van. Die heeft echt veel jeuk. Dus dat kunnen we gaan gebruiken. En ik heb ook gelijk iets meegenomen om te kunnen gebruiken. Want we hebben wel een soort van prikwegpen. Die wij op de prikplekken smeren. Die kinderen hebben dat ook, alleen die vinden het niet zo fijn. Gewoon van de apotheekmerk. Het ziet er heel klein uit, maar je hebt natuurlijk maar heel weinig nodig op zo'n plekje. Dus je kan er best wel lang mee doen. Dus dat heb ik ook gefixt. En ik heb tegelijkertijd ook een goede zonnebrand weer meegenomen voor gevoelige huid. Daar hebben de meiden eigenlijk allemaal een gevoelige huid. En dit is speciaal voor kinderen factor 50. Dus, eigenlijk goed ingeslagen, wel weer een rip uit mijn lijf, want dan moest ik afrekenen uiteindelijk 629 kronen geloof ik. Dus omgerekend ongeveer 60 euro. Maar ja, dit zijn wel dingen die je gewoon nodig hebt en die gewoon goed moeten. Dus super blij met dat ik dat heb gehaald in ieder geval. Daarnaast heb ik ook gelijk boodschappen gehaald. Heb ik een waaier gekocht bij de Larsson's Yarn. En gaas, zodat we de ramen open kunnen zetten. Maar uiteindelijk moet er iets van een mobiele airco of een gewone airco boven komen. Zodat we boven ook goed kunnen koelen tijdens de winter. Want we hebben nu al gemerkt dat, terwijl het nog niet eens hartje zomer is, maar wel genoeg warme dagen hebben gehad, dat het boven gewoon heel lastig koel te krijgen is. Was even het verhaal van nu. Ik ga de boodschapjes opruimen. Als het koud moet, leg ik in de koeling. En dan ga ik ook eventjes op de bank liggen. Want het was, zoals ik al zei, een hele korte nacht.
In verband met de muggen en de warmte en de kinderen die aan het spoken waren. Sterre ligt nu ook even te slapen op de bank. Dus ik ga daar even gebruik van maken om de beste moeder te blijven die ik kan zijn. Door ook even een uurtje te gaan slapen. Of een half uurtje. Maar in ieder geval even te rusten. Zodat we zometeen weer volle bak kunnen opruimen. En weer aan de slag kunnen met wat we willen doen. Weet jullie nog waar we de vlog mee zijn geëindigd vorige week? Dat we het speentje gingen begraven in de moestuin. Nou, Speentje is inmiddels weer boven gekomen. Die had nog geen zin om onder de grond te liggen. Sterre had nog geen zin om zonder Speentje te slapen. Diezelfde avond, vrijdagavond was dat, ik had er al eentje uitgehaald. Weer schoongemaakt, in een bakje gelegd. Ik dacht, als het nou echt niet wil, dan kunnen we die uit het bakje weghalen. Zonder dat zij het ziet dat we hem daar hadden neergelegd. En dan kunnen we hem haar geven. En net zoals dat was, ik was aan het werk en Jeroen zei, ze is zo vaak uit bed geweest en ze blijft huilen en ze bleef jammeren. Hij zegt, ik had er echt geen punt voor om daar in door te zetten. Dus Speentje, ik zeg, nou weet je wat, dan proberen we het van het zomer gewoon nog even een keer. Dan is ze er waarschijnlijk wel meer aan toe. Dit was natuurlijk wel leuk, het Speentje begraven. Maar we laten het nu even voor wat het is en gaan het nu eventjes doen op deze manier. Rustig afbouwen en die andere twee zijn er ook vanaf gekomen. Dus bij Sterre moet het ook lukken, denk ik. Wil je een Speentje hebben? Ja. Ja? Dan gaan we hem wel nog even een keer begraven, toch? Ja. Of er een plantje uitkomt. Ja? Als je iets groter bent nog. Beloofd. Ik vertelde gisteren toch dat ik dennentoppen had geplukt. Nou, ik heb inmiddels ook suiker gehaald, want die was bijna op. Dus ik heb nieuwe suiker gehaald. En ik heb de pot klaargemaakt zoals dat die klaargemaakt moet worden. En dit moet over een aantal maanden, dus als ik het heb gezeefd, dan hoestsiroop zijn. Dus we gaan zien of het werkt en ik hou jullie gewoon op de hoogte. Ik zet hem in het raam, of in het raamkozijn, voor op de wensenbank, laat ik het zo noemen. En dan moet het zelf zijn werk doen. Goedemorgen deze morgen, het is vandaag dinsdag. Het is weer een mooie dag en we gaan vandaag de aanhanger leeggooien weer bij de Milieustraat. Die hebben we natuurlijk helemaal vol gegooid al 2 weken geleden met allemaal spullen uit de garage, van de werkplaats, nou, alles wat weg kon in ieder geval. Dus die gaan we leegmaken, gaan we gelijk even boodschapjes doen in het dorp. En dan vanmiddag komen de kinderen weer thuis en Bo neemt iemand mee in de bus mee naar huis om te spelen. En we zijn weer thuis, helemaal bezweet, vieze kleren, ik heb een oud t-shirt van Jeroen aan. Oude broek van Jeroen aan en lekkere laarzen. De rotzooi is allemaal weg, dus de aanhanger is leeg, dus dat is top. De klok slaat 3 uur, dat betekent dat de meisjes over 3 kwartier ook thuis zijn. En Bo neemt dus een vriendinnetje mee, dus die kunnen lekker spelen. Het is weer heerlijk weer, nog steeds heerlijk weer. Volop zon. Ik ga even de grasmaaier pakken en datgene wat wij van het weekend hebben opgeruimd aan blad. Dat stuk daar ga ik even maaien. Oeh! Gaat het? Oh. Gaat het? Ja. Dit is makkelijker misschien. Probeer maar. Zo kan wel. Water gaat er niet uit. Ga je lekker snoep happen? Oh. Ga maar pakken. Ik wil het proberen. Oh, dat is toch niet eerlijk? Ik wil het proberen. Ga je hem opeten? Die was voor mama, toch? Ja. Echt? Nee joh, voor jou. Eet maar lekker op. Druk aan het gras maaien. Buiten adem. Maar er zitten zoveel boomstronken en wortelen die boven de grond komen. Dat ik er probeer op te letten, maar je soms niet eens ze ziet. En nu liep die stuk op zo'n boomstronk. Het is ook etenstijd, dus ik ga nu eten maken, maar ik ga zo even kijken of hij het nog doet. Ik ben wel een heel stuk en het knapt er wel van op. Alleen, ja, volgens mij kost het wel een setje mesjes. In ieder geval deze keer. En dan zien we waar ze zitten. En dan moeten we dat met de kantjesmaaier ook nog maar even om de bomen heen. En om de boomstronk. En dan even kijken of we ze kunnen verwijderen, want dit is echt niet te doen met grasmaaien, omdat je overal op moet letten. Je kan niet eventjes zo heen en weer. En nou is het best wel een groot stukje ook. Misschien moeten we zitmaaier overwegen dan, maar
kunnen hier niet zo heel veel mee. Op deze manier. Is lastig. To be continued. Goedemorgen deze morgen. Het is vandaag woensdagochtend en je denkt, god, waar ben jij? Nou, ik sta in de kantine van de bakkerij. Ik ben vandaag een dagje met Jeroen mee. Want Jeroen is morgen en overmorgen vrij. Maar er is heel veel te doen hier. Dus ik zei, ik ben thuis. Mama en Bert zijn er nu. Dus die zouden op sterren willen passen. En dan kan ik een dagje met je meedraaien, zodat ik je kan helpen. Zodat je iets minder gestrest het weekend ingaat. Want dat zou wel lekker zijn als we daar echt van kunnen genieten. En ook gewoon thuis de dingen kunnen aanpakken. Zonder dat er heel veel gedoe is hier, in de bakkerij. Dus ik ga hem vandaag helpen. Kijken waar ik kan helpen in ieder geval. Ik ben met hem meegegaan en we gaan zien wat we gaan doen. En ik ga kijken of ik jullie er enigszins in kan meenemen. Maar misschien lukt dat ook niet. Goedemorgen deze morgen. Het is vandaag donderdag en we hebben ons lekker naar buiten verplaatst. Het is nog steeds prachtig weer. Ik heb, zat ik net te bedenken, echt helemaal niet het gevoel dat we een soort van tussenperiode hadden. In Nederland doe je je spijkerjasje aan of dan gaat je winterjas de kast in. Hier ging onze winterjas de kast in en kwamen de t-shirtjes naar buiten. Spijkerjas, wat is dat? Tussenjas kennen we niet. Tenminste, zo voelt dat. En het waait ook een beetje, dus het is, voelt ook niet zo heel heet, maar het is gewoon heerlijk. Eigenlijk goede temperatuur. En doordat het waait, hebben we geen muggen. Joehoe! Want die zijn er wel degelijk. Maar niet als het waait, dan vinden ze niet zo leuk. Ik ga jullie eventjes een blik geven op onze groentetuin. En even vertellen wat ik gisteren heb gedaan, want gisteren niet meer gefilmd. Het huisje is inmiddels leeg. Er staat geen plantje meer die opgekweekt hoeft te worden. Ja! Maar ik ga dit huisje wel zo inrichten dat we van het winter dit kunnen gebruiken om planten op te kweken. Zodat we echt grote planten hebben en ze de grond, en tegen de tijd dat ze dan de grond in kunnen, dat ze groot genoeg zijn en sterk genoeg zijn om zelf te groeien. Dus ik ga ook goede lampen kopen. Want het is natuurlijk in de winter helemaal donker. En dan kunnen we... Ja, kunnen we goed opkweken en volgend jaar de tuin helemaal vol zitten. Want dan is die af, dan ligt er grind in, dan zijn er alle bakken zijn er. Hoe top is dat? Nu al zin in. Maar nu hebben we dit er allemaal in, Sandra, rabarber, bloemkool, broccoli. En je hebt de boontjes gemist waarschijnlijk. Die heb ik eruit gehaald, die ik zelf heb opgekweekt. Die waren niet sterk genoeg en als er een boontje aan komt te hangen, dan knakt die verder door. Dus ik heb nieuwe boontjes gezaaid en op advies van mijn zus zei dat groeit zo snel, goed water geven, dan kun je ze nog gebruiken dit jaar. Dus bij elk stokje staan nu, zitten nu 2 zaadjes en ik hoop dat daar goede sterke plantjes van komen en dat we daar lekkere bonen van kunnen eten. Dat zou fijn zijn. Oh ja, over gisteren. Gisteren heb ik heel veel taart ingepakt, heel veel brood ingepakt. Ik heb taarten helpen maken trouwens. Ik heb ze belegd met zo'n hele lekkere roomlaag. Oh, ik had er wel in willen springen en ervan willen snoepen, want ik vind dat zo lekker. Van die gele room. Dus dat heb ik gedaan. Dus ik heb eigenlijk super goed kunnen helpen. Want daardoor heeft Jeroen dus dingen kunnen doen die hij eigenlijk de rest van de week ook had moeten doen. Waar hij nu genoeg tijd voor had, omdat... mijn handen er extra bij waren en ik dus kon helpen met de rest. En ze hadden sowieso nog meer extra personeel ingezet. Want vandaag is een vrije dag en is de bakkerij ook gewoon gesloten. Dus ze moesten ook meer produceren voor de komende dagen. En dat is gelukt, dus heel blij mee.
sorry dat ik jullie daar niet heb in kunnen meenemen. Maar soms is het ook wat het is en moet je het doen met mijn verhaal. Wat ik kan laten zien, laat ik graag aan jullie zien. Maar soms heb ik daar gewoon geen beelden van, omdat ik het of vergeten ben. Maar in dit geval was het ook niet toegestaan om te filmen in de bakkerij. Dus, dat is wat het is. Het is alweer bijna vakantie. Ze hebben nu al een soort van mini vakantie, want vandaag zijn ze vrij. En morgen heeft school daar een extra dag aangeplakt. Dus, dubbel feest, want Jeroen is ook vrij. Dat betekent wel dat we ook weer verder gaan met klussen. Oh ja, Jeroen en Bert zijn nu een koelkast en vriezer aan het ophalen. Die wij hebben gezien gisteren op internet. Zijn ze vandaag met de aanhanger van de buurman aan het ophalen. Heel erg blij mee. Dus ja, ga je zo meteen zien hoe die eruit zien. Nou, dit zijn ze. De nieuwe koelkast en de nieuwe vriezer. We zijn hem even aan het schoonmaken. Ze staan hier inmiddels al wel even een aantal uur. Dus dan kunnen ze zo meteen ook aan. En vullen, want die staat nu in de weg. Die gaat uit. Die zetten we in het lange, smalle schuurtje waar een kapotte vrieskoelcombinatie staat. En deze zou in principe dan ook uit kunnen als we die niet meer gebruiken. En dan gaan we die in het grote gastenverblijf doen, want deze werkt. Dus, maar goed. Dat voor later. Nu eerst deze schoon en vullen maar. Deze morgen. Het is vandaag vrijdagochtend. We zijn allemaal vrij en we zijn aan het werk. Het is snikheet. Nee hoor, het is net boven de 20 graden, maar het is wel warm. Dus waarom je denkt, waarom heb je jas aan? Nou, redelijk wat muggen hier, hè? Handschoenen, laarzen, helemaal dik ingepakt. Maar het is omdat er te veel muggen zijn, niet omdat het koud is. Nee, het is niet koud, nee. Er zijn veel muggen, maar we moeten eventjes wat planken halen. Zo meteen echt dood. We gaan even achter het bos in. Hebben we ons goed beschermd tegen de muggen. En dan gaan we daar wat planken weghalen. We'll be right back.
Kijk eens jongens, het begint al ergens op te lijken. Het moet nog afgewerkt worden, maar hey, het gras zit eraan aan deze hele kant. Die mannen hebben het wel zwaar te verduren, want er zijn enorm veel muggen ook op die plek. Maar ze doen het goed en het wordt super mooi. Ik ben er heel blij mee.